Ik ga jullie een waanzinnige truc laten zien op de pooltafel. En daarvoor heb ik deze grote zwarte zak meegenomen. Steek je hand er eens in. Geen dubbele bodems, valluiken, draaideuren, gewoon helemaal. Deze zak heb ik speciaal laten maken omdat dit een blinddoekzak is. Ik doe hem even over jouw hoofd en dan wil ik dat jij hem eens helemaal ronddraait. Kijk of je ook maar iets kan zien. Nee, je ziet gewoon alles zwart. Echt alleen maar zwart zie je? Ja. Nou luister, wat ik zo direct ga proberen is iets ongelofelijks. Ik zeg niet dat het lukt, maar als het lukt is het wel te gek. Ja. Ik ga straks deze witte bal hier neerleggen. En dan ga ik proberen, geblinddoekt, met die zak over mijn hoofd, die bal erin te spelen, die bal erin te spelen, maar die heb ik zelf neergelegd. Ja. Daarna ga ik proberen jullie gedachten op te vangen en ook nog deze bal erin te spelen. Dus jullie mogen straks deze bal ergens neerleggen op tafel. Waar jullie zelf willen. Wie gaat hem neerleggen? Ik. Je mag hem neerleggen waar je wil, maar wacht even totdat ik mezelf geblinddoekt heb. Ja. Ja, ik leg het wel zelf. Want ik heb een hele goede. Wacht even. Oké. Geen ruzie. Is hij helemaal donker, de blinddoek? Je hebt hem gecontroleerd. Ja. Zit hij ook helemaal goed? Ja. Heb jij de bal ergens neergelegd op tafel? Ja. Je bent hier met je zus, toch? Ja. Wil jij hem nog ergens anders neerleggen? Of ben je tevreden met waar je broer hem heeft neergelegd? Ik vind het wel goed. Ja? Zou jij mij dan de keu aan willen geven? De eerste twee ballen heb ik zelf neergelegd en die ga ik proberen helemaal geconcentreerd erin te schieten. Oké, luister. Jullie hebben zelf de bal ergens neergelegd waar je blij mee was. Klopt dat? Ja. Ik kan onmogelijk iets zien, want jullie hebben de hele zak gecontroleerd. Klopt dat? Ja. Ga het doen op gevoel. Ik denk dat jullie hem in die hoek hebben neergelegd, dan weet ik het niet helemaal zeker. Helemaal niks van. Nee. Wat doe je dit? Wat? Doe je dit?